Gratis openbaar vervoer in Zeeland. Het is een lang gekoesterde wens van PvdA GroenLinks. Nu is voor het eerst doorgerekend of dat kan en hoeveel het kost. En verder in deze uitzending. Hanen op Walcheren verdwijnen. En de laatste dagen van Manege Pardoes. Goedenavond. Gratis openbaar vervoer in Zeeland. Volgens PvdA GroenLinks in Provinciale Staten niet alleen wenselijk, maar ook financieel haalbaar. De partij stelt daarom voor om het OV in de provincie vanaf 1 januari volgend jaar voor een groot deel gratis te maken. Gratis met de bus, de flextaxi en de buurtbus. Het is een lang gekoesterde wens van linkse partijen in Zeeland. Maar ook een die veel vragen oproept. We zeggen van ja, weet je, dan moeten we het ook maar gewoon groot aanpakken. Dan komen we met een heel groot initiatiefvoorstel om de provincie Zeeland vanaf 2027 gratis openbaar vervoer te gaan geven. 6 jaar geleden wilde Van Hertum ook al gratis openbaar vervoer, maar het is er nog steeds niet. Deze keer is er een berekening gemaakt. Gratis OV kost 8,8 miljoen euro extra per jaar. Dat geld komt in het plan grotendeels uit het dividend van de Zeeuwse Energiehoudersmaatschappij. Zeg maar de inkomsten uit de kerncentrale. Als we beroep doen op de ZIH-dividenden, kunnen we ongeveer meer dan 8,8 miljoen, wat er voor nodig is, kunnen we daar uit die dividenden halen door de financiering is geregeld. En het is becijferd, het is berekend, doorgerekend door de ambtelijke organisatie van de provincie. Ja, klopt. In het plan wordt Luxemburg-Stad genoemd als voorbeeld. Daar is het openbaar vervoer gratis. Maar volgens een hoogleraar aan de TU Delft is de situatie daar niet te vergelijken met die in Zeeland. Daar is en veel belastinggeld en fietsen doet er nauwelijks toe. En daar lukt het wat beter om iedereen die voor kleine ritjes ook in de auto stapt, iets meer in het openbaar vervoer te krijgen met dat gratis openbaar vervoer. PvdA GroenLinks wil een proef van 1 jaar met gratis openbaar vervoer. Maar volgens Veneman, gespecialiseerd in goed bestuur van mobiliteit, werkt het zo niet. Dat jaartje proberen, daar gaan wij niet een auto uit de deur uit doen. Of daar gaan we niet uitstellen dat onze kinderen een rijbewijs gaan halen. Of heel veel dingen die levenskeuzes zijn, die bepalen of we openbaar vervoer echt een onderdeel van ons leven maken. Die worden niet geholpen door even een jaartje proberen. Het zal niet zo zijn dat van de een op de andere dag, bam, iedereen in die bus. Maar mensen hebben een auto nog en die gaan de keuze maken. Als het een betrouwbare voorziening is en blijft, dan gaan ze op een gegeven moment een auto wegdoen. En dan gaan ze definitief kiezen voor het openbaar vervoer. Vrijdag wordt het voorstel voor gratis openbaar vervoer behandeld in Provinciale Staten. Ik praat erover door met politiek verslaggever Marcel de Kranen. Marcel, het openbaar vervoer gratis. Gaat het ook echt gebeuren, denk jij? Nou, je weet het natuurlijk nooit zeker, maar ik denk het niet. Kijk, Partij van de Arbeid GroenLinks is een oppositiepartij, een grote oppositiepartij. Maar ze moeten wel andere partijen meekrijgen. En zoals je weet is openbaar vervoer in Zeeland in handen van gedeputeerde Harry van der Maas van de SGP. En ik heb hem nog nooit over gratis OV gehoord. Dus ja, het is even afwachten. Vrijdag is er een vergadering en wordt duidelijk hoe andere politieke partijen hierover denken. Ja, dan even naar dat geld. Dat moet dus voornamelijk uit de opbrengsten van de kerncentrale komen. Wat nog meer? Ja, er worden ook wel andere inkomstenbronnen genoemd. Bijvoorbeeld putten uit de reserves van de provincie of het verhogen van de motorrijtuigenbelasting. Je kunt natuurlijk ook geld van andere overheden gaan vragen, van gemeentes, van het Rijk of van Europa. Maar daarmee maak je je wel afhankelijk. En het is ook maar de vraag of je dat meerdere jaren achter elkaar krijgt. Dus of je het ook kunt bestendigen, zeg maar. Dankjewel, Marcel. 5 Walcherse kerken missen vanaf vandaag hun haan. Ze zijn eraf gehaald voor restauratie. En dat is nodig, blijkt wel bij deze haan in Achterkerken. Als je hem zo ziet, wat denk je dan? Nou, die is rijp voor restauratie, denk ik dan. Want de vogelpoep en het weer hebben de hanen flink aangetast. Ze worden helemaal gerenoveerd en krijgen weer een flinterdun laagje bladgoud. Dat is niet alleen ter bescherming, maar ook voor het zicht. Als ik straks over het prelaat heen rijd, dan verwacht ik bij een opkomende zon dat ik het zie fonkelen als een kleine ster, zeg maar. Voor de zomer worden alle glanzende hanen weer teruggeplaatst op de Walcherse kerktorens. De politie kreeg vanmorgen rond 9 uur een melding over een man die in Vlissingen over straat liep met een vuurwapen. Vervolgens werd een appartementencomplex aan de Van Dishoekstraat omringd door agenten. Daarna werd een van de woningen binnengevallen en daar is een man aangehouden.
De sanering van de volkstuinen in Kruiningen 12 jaar geleden wordt niet onderzocht. De PvdA in Reimerswaal en de tuinders willen zo'n onderzoek, maar de gemeenteraad stemde daar gisteravond tegen. Destijds werd grond in de volkstuintjes vervangen door grond waar later PFAS in bleken te zitten. De wethouder weerspreekt dat er ook andere vervuiling was. Van de sanering is veel papierwerk kwijtgeraakt. Zoals jullie zien heb ik de zomer al aardig in mijn bol. Ik ben eigenlijk wel benieuwd hoe andere Zeeuwen deze dag beleven. Het wordt tijd hè, dat we mooi weer krijgen. Wat doet u het liefst met dit weertje? Lekker in het zonnetje zitten. We hebben lang genoeg binnen gezeten. Het is een heerlijk weertje, je maakt er maar heel weinig mee. Dus extra genieten hier aan de prachtige Westerschelde. Dit is het fijnste, het is het ultieme natuurlijk met zo'n weer. Of lekker in je achtertuintje zitten of tuinieren of lekker aan het water genieten. Ik ben met een Zeeuwse vrouw getrouwd, dus dan schijnt altijd de zon. Ja, en het mooie weer van vandaag was uitzonderlijk, want we hebben een nieuw weerrecord te pakken voor februari. Bij het meetstation bij Wilhelminadorp tikte de thermometer 18,1 graden aan. In Westdorpen werd het zelfs ruim 19 graden. En daarmee is vandaag de warmste februaridag ooit gemeten. Sinds dit jaar heeft Zeeland er in de persoon van Timo de Jong weer een profwielrenner bij. De Goesenaar werkte er de afgelopen jaren hard voor en leeft sinds kort als een echte profwielrenner. Aan de vooravond van het wielerseizoen hoorde de Jong dat hij in zijn eerste profjaar een mooi programma gaat rijden. Al een hele lange tijd rijdt Timo de Jong zijn trainingsrondjes door de polders van Noord-Beveland. Maar nu is er één groot verschil. Hij traint hier voor het eerst als fulltime prof. Een droom dat uitkomt eigenlijk. Dat is eigenlijk waar je al die jaren hard voor traint in de regen, kou. Ja, ook in de warmte natuurlijk. Maar dat is wel iets waar je jarenlang van droomt. En dat is mooi dat dat nu is uitgekomen. De Jong is vanwege zijn nieuwe profleven gestopt met werken. En dat bevalt hem zeer goed. Je hoeft alleen maar aan het trainen te denken. Trainen, ja, op je voeding letten en zo natuurlijk. Dat komt er ook bij, krachttraining en zo. Maar je kan gewoon veel meer rusten, je trainingen beter uitvoeren. En dat maakt wel een groot verschil. En kan er wel aan wennen. Bij Picnic.nl is hij terechtgekomen in een jonge, frisse ploeg. Die gestaag terug wil naar de top van het wielrennen. Nu de Jong zijn droom eindelijk is uitgekomen, is hij gretiger dan ooit. Alleen maar mooi als je eerste jaar prof bent, dan wil je natuurlijk gelijk laten zien dat je het waard bent. Dus ik ben hartstikke gemotiveerd en trainingen gaan goed. De eerste koersen waren goed, dus ik ben heel gemotiveerd voor de klassiekers. Daarover gesproken, dit weekend staat de Jong aan de start van Omloop het Nieuwsblad en Kuurne-Brussel-Kuurne. En daarna komen er nog een paar hele mooie wedstrijden aan. Milaan-San Remo en Ronde van Vlaanderen en Roubaix. Als ik geen blessures of valpartijen heb, dan ziet dat er naar uit dat dat mijn programma gaat worden. Is toch prachtig? Zeker, ik had er alleen maar van gedroomd. Ik had niet verwacht dat ik al zulke grote koersen zou mogen rijden in het eerste jaar. Maar dat zegt ook wel iets over het vertrouwen wat de ploeg in mij heeft en daar ben ik heel blij mee. Een grote ronde zou zijn debuutjaar als prof helemaal compleet maken. Maar of die in de planning staat is nog even afwachten. Het persoonlijke doel van de Jong is in ieder geval wel duidelijk. Dit jaar heb ik voornamelijk mezelf ontwikkelen in de World Tour. Proberen mijn mandje te gaan staan daar zo en een vaste waarde te gaan worden binnen het team. En dan kijken hoe we na het eerste jaar ervoor staan en dan hopelijk het tweede jaar echt een vaste waarde kunnen zijn. Deze week zijn de laatste lessen op Manege Pardoes in Vlissingen. En daarmee komt na 30 jaar een einde aan de plek waar cliënten van Cerelo konden paardrijden, maar die ook voor mensen uit de buurt belangrijk was. Dit zijn moeder Lisette en dochter Fabienne. Lisette is vrijwilliger bij de manege en Fabienne is er 7 dagen per week. Het is eigenlijk gewoon een tweede huis voor iedereen. Je wordt hier gewoon welkom, heerlijk warm ontvangen door Jan en Alleman, door de meiden, door de cliënten. Ze kennen je allemaal, iedereen komt een praatje maken. Ja, iedereen heeft er gewoon respect voor elkaar hier en zijn zo liefdevol met elkaar, gaan we om. Fabienne is 12 en is al haar halve leven op de manege te vinden. Het betekent heel veel voor me, want niet alle maneges kan je heel de week komen helpen. En als paarden lopen in de lessen waar gehandicapten zijn. Alle momenten, minuten dat ze samen met haar verzorgpaard Bliksem kan zijn en met de meiden op de manege is ze hier. Maar we zijn vooral heel erg verdrietig. Moeder en dochter zijn wel blij dat er een nieuwe manege is gevonden voor Bliksem.
Hij gaat naar een manege in Drijschor samen met andere paarden van Pardoes. Vrijdag zijn de laatste lessen en zal het voor alle betrokkenen wennen worden aan het missen van Pardoes. Ja, we hebben het al even over het weer gehad. De dag begon gelijk met veel zon. En het was de opmaat naar een mooie lenteachtige dag met temperaturen die dus opliepen tot 18 en zelfs 19 graden. Morgen is er meer bewolking, maar het blijft wel droog. De temperaturen dalen weer wat en er staat meer wind dan vandaag. Ja, meer over het weer hoor je zo meteen van Stefan van der Gijzen. Dit was Zeeland Nu. Een hele fijne avond.